actueel. De tippelzone is elke avond om 7 uur geopend en sluit om 2 uur 's nachts. Auto's rijden af en aan. Een vaste groep van 40 vrouwen tippelt aan de Bornholmstraat. In totaal prostitueren meer dan 100 vrouwen zichzelf. 80% van deze vrouwen is verslaafd aan harddrugs en tippelt om hun verslaving te bekostigen. Gonnie Lemkert is van de stichting Straatmadelief. Ze loopt al 10 jaar rond op de tippelzone en helpt de vrouwen. Wat denk je als ze hier komen, hebben ze alvast een borrel op hoor. Of ze hebben wel pillen geslikt of wat dan ook. Denk je dat ze zomaar nuchter hier staan te werken? Dat echt niet hoor. Echt niet. 9 van de 10 niet. Omdat ze het niet kunnen. Omdat ze het eigenlijk niet willen, maar niet anders kunnen. En voor deze vrouwen is het natuurlijk heel moeilijk om uit de verslaving te krijgen. Die zijn dan zwaar verslaafd. De prijzen dalen. Door de komst van internet en daarmee de beschikbaarheid van porno schommelt ook de vraag. Een tippelaarster die haar volgende shot nodig heeft, neemt elk aanbod aan. Op het hoerenforum op internet vertellen mannen elkaar wanneer de nood bij de vrouwen het hoogst is en dus de prijs het laagst. Het grootste voorbeeld is dat ze hier uren rijden, de benzinetank leeg rijden en dan s'avonds naar de meisje vragen, kan je me voor 10 euro zonder condoom even pijpen? De smeerlap. Doen vrouwen dat? Vrouwen die heel erg verslaafd zijn en dus ziek zijn en op dat moment geen kant meer uit kunnen, die stappen in. En ik neem het de vrouwen niet kwalijk, maar die man. Ik vind dat moest niet mogen. Zo'n man zou het liefst zijn wielen eronder uithalen, maar dat... Nee, kijk, dat moest niet mogen. Zulke kerels rijden er gewoon voor. En dan gaan ze nog naar een duur huis toe, stappen ze naar zijn vrouw in bed, snap je? Dan hebben ze lekker eigen laatste pijp zonder condoom. Nou, noem je dat leuk? Nou, kom lekker thuis, man. Ik kom net van een vergadering. Dat zijn de rotte dingen die hier gebeuren. En dat is voor die vrouwen heel vernederend. Het is ontzettend vernederend, want daar blijven ze mee zitten. En de volgende dag nemen ze juist, hebben ze weer een reden om nog eens extra die drugs te gebruiken, omdat ze daar niet aan terug willen denken. Dat is het. De ChristenUnie stemde in de jaren 90 tegen de komst van de tippelzone. Maar de partij weet dat de tippelzone nu niet weg kan. Daarom moet de zorg in elk geval zo goed mogelijk zijn. Maar de gemeente laat veel steken vallen. De plannen om prostituees een eigen onderdak te bieden zijn bijvoorbeeld van de baan. En de gemeente kon subsidie krijgen voor een uitstapprogramma voor prostituees. Maar ook dat is nog niet rond. Maar op het moment dat je niet werkt aan problemen, alleen maar werkt aan het, het wat makkelijker maken, dan los je het probleem niet op. Dus wij willen een plek waar die vrouwen intensieve hulp krijgen. Waarom ben je verslaafd? En dat ze, doordat ze op die plek zijn, zich ook niet meer op de zone hoeven kapot te werken. Want sommigen doen dat. Verslavingszorg Noord-Nederland, VNN, zou ook meer perspectief gaan bieden aan de prostituees buiten de tippelzone. Maar ook dat is niet gebeurd. De VNN probeert voor de vrouwen te zorgen. De vrouwen kunnen in de huiskamer hun problemen bespreken en koffie krijgen. De VNN vindt dat ze genoeg op de vrouwen afstapt. Ze is bang dat als ze te veel druk op hen legt, zij niet meer terugkomen in de huiskamer. Wethouder Jannie Visser vindt zelf dat de VNN haar werk goed doet. Het resultaat is vrouwen, straatprostituees, die je in de hulpverlening krijgt. Hoeveel zijn dat er? Ik weet geen aantallen, maar VNN weet die wel. En die maken ze ook bekend na 2009. En ze hebben nu al gezegd dat zijn er meer dan vorig jaar. Hoeveel meer? Ik weet niet de aantallen. De gemeente subsidieert VNN om het werk hier te doen. En als ze niet voldoen aan de subsidievoorwaarden, ja, dan hebben we een probleem. Dat moeten we wel met elkaar bespreken. En als het een opdracht is en een wens van de raad en van het college en dus van dit bestuur, dan moet de uitvoering daaraan meewerken. Dan kan het niet zo zijn dat daar verder niks mee gebeurt. Dat vind ik heel vreemd. Ga meer op de vrouwen af. Ja. Behandel ze dus, ze behandelen ze wel goed, maar het is niet genoeg. Doe er meer maatschappelijk werk in, zou ik zeggen. Meer op je ene maatschappelijk werk is hier niet genoeg. Dat kan gewoon niet. Ook de GGD is eens in de week in de speciale huiskamer om medische zorg te bieden. Fokke Posma is verpleger bij de GGD. Hij zorgt voor de gezondheid van de vrouwen.
Dan moet je denken aan SOA-testen, hepatitis B-vaccinaties, anticonceptievoorschriften en behandelingen. Daarnaast ook griepprikken. En aanvullend zijn er natuurlijk ook nog wat gezondheidsproblemen die zich zijdelings voordoen. En daar hebben we ook absoluut aandacht voor. Veel vrouwen hebben geen vaste verblijfplaats. Ze zijn vaak dakloos en moeten dus per dag gaan bekijken waar ze gaan overnachten. De vrouwen kunnen inbellen voor een slaapplek in een slaaphuis, maar ze doen dit veelal niet. Haast geen ene vrouw gaat 's morgens van 9:30 bellen voor een plek. Maar dan zijn ze of slapen of ze zijn bezig met de doop te krijgen, zodat ze niet ziek worden. Dan denken ze haast nooit aan die telefoon. Er zijn er ook wel die het wel doen hoor, die denken ik moet vannacht een bed hebben. Kijk, hier zijn we dan te 2 uur en hier kunnen ze dus bij het SPP kunnen ze dus een plek regelen voor de nacht bij het IMC. Maar dat is ook niet altijd goed, want het is volgens vol, is te weinig plek, er is te weinig opvang. Wat gebeurt er met vrouwen die op die dag dus gewoon geen plek hebben kunnen regelen om te slapen? Nou, die gaan ik heb wel gehoord ze op straat slapen of bij een dealer gaan slapen. Maar daar moeten ze altijd wat voor terug doen. Dat is toch... Je krijgt nooit iets gratis, hè, dan. Of ze gaan bij een andere vrouw slapen die toevallig wel een kamer heeft. En die heeft dan een kamer. Ja, en die mogen dan weer geen mensen binnenhalen. Maar dat gebeurt dan wel. En dan is er weer gezeur over. Nou. De gemeente wilde speciale huisvesting voor de Tippelaarsters aan de Schoolstraat. Die had er deze zomer al moeten zijn. Deze plannen zijn volgens de Stichting Huis geen optie. En het kost nog 3 tot 5 jaar om een andere locatie te vinden. Die plannen waren toen nog niet rond, maar die zijn nu wel bijna bekend. En dan moeten ze nog worden uitgevoerd. Ja, dat gaat niet van de een op de andere dag. Maar ik zeg u, voor die units, daar hebben ze nog helemaal geen locatie voor. Dus die plannen zijn nog helemaal niet rond. Nou, het plan is bijna klaar van hoe het gaat gebeuren. Hoe wat gaat gebeuren? Hoe ze gaan zoeken naar een nieuwe locatie? Hoe die huisvesting van Stichting Huis ook voor straatprostituees gaat plaatsvinden. En wat moeten we daarbij voorstellen? Wat u zich moet voorstellen, speciale woonunits voor straatprostituees. En daar hebben ze dan ook al een plek voor? Gewone woonunits voor straatprostituees waar ze niet ongewenst mengen met andere bewoners, wat soms tot vervelende situaties en contacten kan leiden. Dus de plannen zijn bijna rond, hoe lang moeten we daarop wachten? Nou, ik weet niet precies hoe lang het gaat duren, maar dat moet binnen een paar jaar gerealiseerd zijn. En als het te lang gaat duren, ja, dan gaan we kijken naar andere mogelijkheden. Het heeft al lang genoeg geduurd. Het heeft veel te lang geduurd voordat er een plan kwam. En nu moeten ze het ook uitvoeren. En trouwens, het is winter, wat denk je van die vrouwen hier in de kou? Die vrouwen moeten ergens naartoe kunnen, toch? Kom op met dat inloophuis. Ik had gewild dat het college dat ook even gemeld had, van jongens, het gaat niet lukken. Maar dat ze vervolgens gezegd hadden, het lukt niet, maar wat gaan we er nu aan doen? Gaan we nou een andere plek zoeken? Nou, de stad is groot, er zijn genoeg plekken om op een andere manier, met begeleiding, misschien iets meer op afstand. Maar dat is genoeg te regelen, daar zijn wij als stad groot en mans genoeg voor. Minister Rauwvoet heeft in december vorig jaar een potje van 14,5 miljoen euro vrijgemaakt, waar elke gemeente aanspraak op kan maken. Dit geld moet worden gebruikt voor uitstapprogramma's voor prostituees. Maar daar wacht wethouder Jannie Visser al 11 maanden mee. Ze heeft nu nog tot 1 januari om de aanvraag in te dienen. Nou, we proberen de aanvraag rond te krijgen en die moeten we dit jaar indienen. Dus dat proberen we te doen. Zorg voor huisvesting, zorg voor dit en niet altijd al die regeltjes. Ga er eens overheen.